Volkstuinhouders in Rijmerswaal schrikken van te hoge PFAS-waardes in hun grond, die nog hoger blijken te zijn dan gisteren werd gemeld. Het kwam ook op ons dak vallen. En ja, niemand die wist ervan. Ook maar meneer van de gemeente zei ineens, we gaan grondmonsters nemen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Een dag na de storm is het tijd voor puinruimen. En Senna Ramijn heeft grootse wielerdromen. Goedenavond. Een gedeelte van het Volkstuincomplex in Kruiningen is zeer ernstig verontreinigd met PFAS. Dat blijkt uit onderzoek. Gisteren werden volkstuinhouders uit de gemeente Rijmerswaal bijgepraat over de PFAS-vervuiling. Maar de mate van verontreiniging kwam niet ter sprake. Op 9 plekken in de gemeente Rijmerswaal, waaronder op 5 moestuincomplexen, werden de hoeveelheden PFAS in de grond gemeten. En wat blijkt? Overal was er een te hoge waarde volgens de berekening van het RIVM en de GGD. Gisteravond werden moestuinhouders daarvoor bijgepraat in Kruiningen. Goedenavond allemaal. Kan iedereen me verstaan? Voor de impact op de gezondheid werd uitleg gegeven door de GGD Zeeland. Kunt u daar een eenduidig antwoord op geven? Nee, het is totaal onbekend wat PFAS uiteindelijk in het lichaam doet. Er zijn wel aanwijzingen dat het bepaalde gezondheidsklachten kan geven. Maar bij welke hoeveelheid, bij welke concentratie, daar is geen informatie over bekend. En dat stelde niet iedereen gerust. Nee, niet echt, want ik heb zelf natuurlijk de vraag gesteld ook dat ik graag een bloedonderzoek zou willen. Gewoon puur om te kijken, oké, wat is de hoogte van PFAS-gehalte in mijn bloed? En misschien ook bij de andere omwonenden. En wat is inderdaad de wettelijke norm daarvan? En ja, wat kun je dan doen preventief? En daar heb ik niet echt een antwoord op gekregen. Tijdens de presentatie gisteravond werd duidelijk dat op dit moestuincomplex in Kruiningen de vervuiling het hoogst was. Er werd gesproken over 22 microgram per kilo. Maar in documenten die wij gisteravond nog ontvingen, wordt het getal genoemd van 1600 microgram per kilo. Er wordt ook gesproken over zeer zware verontreiniging. We hebben in het moestuinencomplex Kruiningen hebben we daar uitvoerig met de gebruikers over gehad. Gezegd, eet op dit moment er niet van. We gaan kijken welk stuk we moeten gaan saneren. Nu zijn er al een hele hoop mensen daar achter u op die plek waar de meeste verontreiniging is, die al jarenlang die groenten daarvan eten. Ja, dat klopt. En wat hoort u daar dan over? Ja, niks eigenlijk, maar ja, het kwam ook op ons dak vallen. De grote vraag is wat er nu gaat gebeuren in Kruiningen. We gaan het echt proberen te lokaliseren. Waar zit het nu precies? En dan kunnen we met een voorstel komen naar de moestuingebruikers. Zo gaan we het aanpakken. En tot die tijd geen groente eten uit de volkstuin in Kruiningen? Helaas wel, ja. Het is niet anders. Maar niet iedereen is van plan zich daaraan te houden. En voor ons adviseren ze aan de kanten hier zo, dat is zomaar om de dag. Maar ja, we weten er al jaren van natuurlijk. En hoe lang zit het in de grond? Ja, wij hebben van de week nog uit de moestuin gegeten, maar je doet het niet meer van harte. Ik blijf nog wel de groenten uit mijn moestuin eten. Baart het u zorgen? In zekere zin wel, je bent er wel mee bezig. De volgende stap in het onderzoek is het meten van de PFAS in de groenten. Ondanks dat die gehalten dus niet bekend zijn, wordt het eten vanuit de andere moestuinen in Rijmerswaal niet afgeraden. De dag nadat storm Ciarán over Zeeland raasde, was het vandaag de dag van het opruimen van de takken en omgevallen bomen. De veiligheidsregio kijkt terug op een drukke dag met zo'n 180 inzetten. En ook verzekeraars merkten de gevolgen van de storm. Ook de Zeeuwse verzekeraars merken dat het gewaaid heeft. Maar vergeleken met storm Eunice in februari vorig jaar viel het alles mee. Toen liep de schade in de miljoenen. Nu verwachten de ZLM en de Zeeuwse een bedrag van ruim €500.000. Het gaat allemaal om materiële schade zoals omgewaaide schuttingen, afgewaaide dakpannen, maar vooral veel omgewaaide bomen. Zoals hier, op de kerk in Capelle. Ik werd gebeld door de kosten van er is iets omgevallen. Ik dacht nou ja, een klein boompje of een takje. Maar toen ik dit zag, echt, het was gigantisch. En zo'n enorme boomtak die erom omgevallen is. En tegen de kerkmuur op het dak van de consistorie. Ik wist echt niet wat ik zag. De consistorie is vooral aan de buitenkant beschadigd. Als de boom weg is, kan de schade pas goed worden opgenomen. Maar ik denk dat het boven €10.000 is. De schade heeft in ieder geval geen gevolgen voor de kerkdienst van zondag.
Bij een ongeluk op de A58 zijn vanmiddag 4 gewonden gevallen. Ter hoogte van knooppunt De Poel bij Goes reed een taxibusje achterop een vrachtwagen. De inzittenden van het taxibusje raakten door de aanrijding bekneld en moesten door de brandweer worden bevrijd. Vanwege de afhandeling van het ongeluk en het onderzoek is de A58 tot 7 uur vanavond afgesloten. Naast de Vlakentunnel is dit weekend ook de Heinenoordtunnel dicht. In de richting van Bergen-op-Zoom is de tunnel dicht in verband met renovaties. De tunnel is deze en komende maanden meerdere weekenden afgesloten. Verkeer wordt omgeleid. Maandagmorgen om 5 uur gaat de Heinenoordtunnel, net als de Vlakentunnel, weer open. Zeeland heeft vanaf nu een eigen wensambulance. Mensen die terminaal zijn, kunnen daar een beroep op doen. En vandaag was de eerste rit. Met deze auto is dat nu inderdaad de eerste keer. Dat is de 22e wens die wij uitvoeren als Zeeuwse wensambulance. Maar daarvoor gebruikten we altijd de auto van Wensambulance Brabant. Met wat voor gevoel werd u wakker vandaag? Toch wel met een trots gevoel eigenlijk dat we vandaag echt op pad kunnen gaan met onze eigen auto. En hopelijk weer iemand heel gelukkig kunnen maken vandaag. De eerste die vandaag mee mocht in de Zeeuwse ambulance was deze mevrouw uit Goes. Ze wilde nog een keer naar de Kuip van haar favoriete club Feyenoord. Ze kreeg daar vanmiddag een rondleiding. Al met al dus een bijzondere dag voor zowel haar als ook voor initiatiefnemer Bram Lagendijk. We hebben Shirin van Anrooy, Milan Vader en de broers van Dijken. Zeeland doet het goed in de wielersport. Maar met de 17-jarige Senna Remijn klopt het volgende grote Zeeuwse talent alweer aan de deur. De tweedejaars junior maakt zich op voor een nieuw seizoen met een paar belangrijke wedstrijden op de kalender. Waaronder allereerst zondag het EK in Frankrijk. Vorig jaar werkte hij flink aan zijn naamsbekendheid door bij de junioren voor goede prestaties te zorgen. Senna Remijn pakte zilver op het WK veldrijden in Hoge Heide en is ambitieus. Ja, ik hoop een profpeloton bij een mooi World Tour team, denk ik. En het mooiste zou zijn ooit bij de elites wereldkampioen worden in de disciplines. Inderdaad, disciplines, want naast dat hij aan veldrijden doet, rijdt hij ook wedstrijden op de weg. Net als zijn voorbeelden Mathieu van der Poel en Wout van Aert. Ja, eigenlijk vind ik het allebei even leuk. Het is allebei wel heel anders, maar op de weg zijn soms koers 120 kilometer lang, 130 kilometer. En in de cross dat 40 minuten volle bak en je bent klaar. Dus dat verschil is wel vrij groot, maar ik denk als je een Parijs-Roubaix rijdt of een vredeskoers op de weg, dat het echt wel heel mooi is. Maar een wereldkampioenschap in de cross of een EK, dat het ook wel echt wel mooi is. Als klein jochie kreeg hij een mountainbike voor zijn 8e verjaardag en raakte besmet door het fietsvirus. En die liefde zit diep. Dat moet ook wel als je elke week gemiddeld 15 uur traint. Ja, eigenlijk draait het mijn leven altijd een beetje om het fietsen. En ik vind het ook echt leuk om te doen. Dus ik ga gewoon trainen. En als ik dan klaar ben, dan maak ik mijn fiets soms even schoon. Of ga ik gamen. Of in de zomer ga ik gewoon naar het Veersmeer toevallig ook. Ga ik gewoon hier met mijn vrienden zitten we dan hier. En zwemmen we wat en zo. Dus dat kan allemaal nog wel, zeg maar. Maar het EK in het Franse Pontchâteau staat voor de deur. En dus ligt de focus voor het talent uit Wolvaartsdijk daar. De puntjes moeten op de i. Technisch, dus in de bochten en balken springen en al dat soort dingen verlies ik echt wel wat tijd meestal. Dus daar probeer ik dit jaar wel extra aan te werken. Want op kracht gaat het meestal wel goed en op de sprints en noem maar op gaat altijd wel prima. Maar ik merk gewoon dat ik in de techniek gewoon af en toe tekort kom. Het is gewoon oefenen en dan word je er wel beter in. En dat is belangrijk om zijn concurrenten weer het nakijken te geven. Nou ja, ik hoop gewoon scherp te staan en als je vorig jaar tweede werd op het WK, dan zit er dit jaar maar één ding op, denk ik. En dat is proberen te winnen, denk ik. Geïnteresseerde profploegen mogen trouwens best weer bellen als hij hoog eindigt. Maar Remijn heeft alvast wel een boodschap. Nou, wielerploeg moet aan één ding voldoen en dat is dat ik cross en weg kan blijven combineren. En dat is het belangrijkste, want dat kan niet bij elke ploeg. Want kiezen tussen veld of weg, daar wil Remijn voorlopig niets van weten. Een afwisseling van zon en stapelwolken vandaag met zo nu dan ook nog een bui. De wind was nog vrij krachtig uit het zuidwesten met kracht 6 en bij maximaal 12 graden. Morgen dan is het ronduit nat met van tijd tot tijd regen bij wederom een krachtige zuidwestenwind. Ietsjes koeler dan vandaag. Dagen erna blijft herfstig met veel regen, maar in de loop van volgende week ook zo nu en dan weer de zon.
En dan tot slot nog even dit, want over 19 dagen dan zijn het verkiezingen. En mocht je nou nog niet weten op wie je gaat stemmen, vanaf vandaag kan het kieskompas van Omroep Zeeland je daar misschien bij helpen. Want het vergelijkt onder meer de Zeeuwse thema's in de verschillende verkiezingsprogramma's met elkaar. En het kieskompas is dan weer terug te vinden op onze site en in de app. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu van vandaag. Voor het laatste nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht bij ons online. Voor nu een fijne avond, goed weekend. Graag tot morgen.